Welkom bij deze video over het Abraham Kroesgemaal. Deze maquette bouwden we in ons modelatelier in opdracht van het Hoogheemraadschap van Schieland en de Knimpende Waard. De maquette in schaal 1 op 50 komt te staan op de locatie van het gemaal zelf en zal worden gebruikt voor uitleg over de werking van het gemaal aan schoolklassen. Daarom is de maquette demontabel, zodat je ook de hele interne werking van het gemaal kan bekijken. Deze maquette is een voorbeeld van hoe wij in ons modelatelier de combinatie gebruiken van ambachtelijk handwerk van onze modelbouwers en professionele en moderne machines zoals lasersnijders en 3D-printers. Het modelatelier van Miniwild Rotterdam voert regelmatig dergelijke opdrachten uit voor externe opdrachtgevers zoals musea, architecten, projectontwikkelaars en particulieren. Het gemaal Abraham Kroes is gelegen aan de Schielandse Hoge Zeedijk West aan de Hollandse IJssel bij Moordrecht. Dit gemaal zorgt voor de bemaling van de Prins Alexanderpolder en de Zuidplaspolder, de diepste polders van Nederland, tot 6,76 meter onder NAP. Het bouwwerk is gerealiseerd in de periode 1968 tot 1971 en vernoemd naar de heemraad en dijkgraaf Abraham Kroes, die het gemaal in 1972 opende. Het gemaal is eigendom van Hoogheemraadschap van Schieland en de Krimpende Waard. Het gemaal verzorgt zowel de bemaling van de polder als de ringvaartboezem. Een dergelijke dubbelfunctie is uniek in Nederland en maakt het gemaal een technisch hoogstandje van watermanagement. Het gemaal is daarom voor de bemalingsgeschiedenis van Nederland van groot belang als voorbeeld van de zeldzame situatie waarbij polder en boezembemaling in één complex zijn verenigd. Het gemaal staat 24 uur per dag klaar voor haar taak. Zelfs in de droogste zomer moet er nog worden gedraaid om overtollig water uit de polder te pompen. De toepassing van gecombineerde diesel en elektrische aandrijving was in de jaren 60 gebruikelijk en een logische keuze voor een gemaal als dit. Vroeger werden de polders bemalen met windkracht door polder- en boezemmolens. Deze werden later vervangen door stoomgemalen en de volgende logische stap was de overgang naar elektrische en dieselaandrijving. Het gemaal is voorzien van 4 schroefcentrifugaalpompen met betonnen slakhuizen. Met 2 pompen wordt het water vanuit de polder 9 meter opgevoerd. 2 andere pompen met een opvoerhoogte van 4,5 meter verzorgen de bemaling van de boezem. En dit alles is in onze maquette precies nagebouwd. Door de maquette te demonteren kan je deze technische werking goed bekijken. Als eerste haal je de muren en de daken van het gemaal af. Daarbij komt het platform met de pompen en turbines tevoorschijn. 1 centrifugaalpomp kan je eruit halen, waarna je ook het interne platform kan demonteren om de leidingen en watergangen zichtbaar te maken onderin het gemaal. Hierbij kun je goed zien hoe het water door het gemaal wordt geleid. De onderbouw bestaat uit een trogconstructie van gewapend beton met toevoerkanalen en pompleidingen. Op de bovenbouw van het pompstation bevinden zich onder andere 2 blokken met rechthoekig grondvlak. De dragende constructie bestaat uit een betonnen skelet, beschilderd met rode bakstenen muren in Scandinavische stijl, verbonden met ramen van bescheiden afmetingen. Zoals je hier ziet is de onderkant en de omgeving als eerste gemaakt, samen met de fundatie van het gemaal zelf. Denk hierbij aan het water en de autoweg die je deels kan zien lopen. Daarna is het interieur van de binnenzijde gebouwd waarbij met name de pompen en de turbines complexe bouwwerken waren. Tot zover deze video over de bouw van de maquette van het gemaal Abraham Kroes. Ik hoop dat jullie hebben genoten, een like wordt gewaardeerd en tot de volgende keer. Bedankt voor het kijken.